Dit is al wat oors in de naaie sluis. Ja, dit is een volle mooi. Als we net te lang deur op, nou, een keer in een paar weken hebben we dat makkelijk kennen. Ja, wat het was? Ja, best. Iepenen de sloerswachter in Starum de sloers gewoon met een simpele druk op een knop. Deze keer is het pure mankracht. In verband met onderhoud is de Johan Frieso-sluis dicht voor het schipverkeer. Dat wordt rond Orelwieken en dus maar de boten terug de oude sluis in het centrum. Nou, dit gaat nog helemaal op spierkracht. Hè? Niks elektrisch, geen scheepvaartseinen, alles nog zoals het vroeger was met handbediening. Slingers, kettingen. Lang net alle boten kennen door de sluis. Boten die dieper is als 1,50 meter, maar dan naar de lemmer varen willen ze IJssel maar op. Of juist via de provincie in. Het vaarseizoen loopt naar het eind. En het is ook wel weer leuk even in een nostalgische sluis geschud worden natuurlijk. Het heeft ook wat. En ja, we moeten roeien met de riemen die we hebben. De vervangen van de binnendeuren op de nieuwe sluis, dat moet voor 1 november klaar zijn. In verband met het stormseizoen. En daar zijn wettelijke regels aan verbonden, dus het moet gewoon even zo. De Johan Frieso-sluis krijgt deze week een nieuwe sluisdwaren. Zowel Bob als onderwetter wordt hard werken om alles op die het aan te krijgen. De sluis wordt tak om hier echt uitbreiden. Zo wordt het voor boten makkelijker om vlug terug te varen.